Nou, Riekele Kobus, vliegen hier stien weer rek. Toen is een wonderbaarlijke race. Wat bestuurt van doel? Ja, gewoon lekker draaien. Ik heb geen druk, dus ik kan lekker vrij erin. Nee. Ja, als je geen druk doet, is titelverdediger. Ja, maar ja, ik heb voor de winst, maar net lukt het net. Goeie. Prachtig mooi waar, wordt het een mooie loop? Ja, dit is toch fantastisch. Iedereen is blij. Vrijwilligers, organisatie, renners. Dus ja, kom maar op. Ken het zien niet. Toen had eigenlijk altijd een gevoel van tevoren. Hoe is dat gevoel? Ja, goed. We hebben hier vandaag ik heb er heel veel zin in, dus gewoon helemaal goed. 250ste marathon. Nou, wat zilver is, dat wist nog wel. Wat wordt het, Joert? Nou, ik moet eerlijk wezen, het damesveld is heel sterk. Dus misschien een podiumplak, maar ik ga vooral heel erg genieten en dan juk het wel. Kom maar hier. Dag Els. Omroep. Maar 30 kilometer. Op het eindje. Kom maar. Kom op hier. Woehoe.
hobbelen. Kom op. Geweldig. Kom op. Zet hem op. Gaat goed, jongen. Gaat goed, jongen. Afgelopen en in te gaan. Ja hoor. Mooi erin, kom op. Mooi. Goed zo. Even doorzetten. Gaat goed. En 46 seconden. 2:33:46 is de officiële tijd. Ik zag een enorme ontlading bij jou. Wat zit daarachter? Ik heb mijn laatste goede marathon gelopen in 2013. Toen ben ik heel zwaar geblesseerd geweest en heel veel moeite gehad om terug te komen. En na 5 jaar moest dit eigenlijk een beetje de comeback worden. En dat is gelukt en dat voelt zo mooi. Het is met glans gelukt. Ja, echt fantastisch. Heerlijk gelopen samen met Riekele. En ik wist dat het tussen ons twee zou gaan. En dat de puzzel dan op zijn plek valt is gewoon heel erg mooi. Riekele Komers staat hier in de tweede plaats. Helemaal geweldig, Riekele Komers. Gefeliciteerd, jongeman. Riekele Komers, kijk eens, hij pakt hier een geweldige tweede plaats. Hoe stiert je nou als titelverdediger die de titel kwijt is? Nou ja, titel kwijt, ja. Ik steer heel tevreden, want ik ren een stuk harder dan vorig jaar. Dus ik ben gewoon heel tevreden. En het doel wat we verregen hier, dat is helle. Dus ik ben wel tevreden. Marianne Oostinga. Zij wordt hier de nummer 1 winnares op de marathon. Marianne Oostinga. Prachtig mooi, 2:58 minuten en 50 seconden. 2:58. We hebben een verrassing voor jou. Hey. Lieve schat, we hebben al heel veel meegemaakt. We hebben heel veel mooie dingen ook meegemaakt. Wil jij met mij trouwen? Nee. Ja, nee. Binnen 3:42 minuten en een aantal seconden. Dit is nog eens een manier van winnen, hè? Ja, echt fantastisch. Ja, ik ben echt helemaal leeg. Het is echt geweldig. Ja. En de berenloop en een man gewonnen. Ja, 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 echt super. Ja, echt. Ja, ik heb er geen woorden voor. Dubbel gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, echt fantastisch. Henke Schokken! Ja, Henke! Ik wil het gedaan zien. Heel goed gedaan. Henke Schokken. 3 minuten en beter. Ja, het is dus net de eerste, maar dat ziet er echt nog niet uit. Dus ik ben eigenlijk wel best wel tevreden. Ja. Dan hoor je maar. Ja, het lijkt me wel leuk om Oriënte dat ik dan wel een beetje farmen en dan gewoon eerst doen. Dus ja, dat zag ik wel zitten. Dames en heren, over hele positief wordt hebben we hier Ilona Kruis. 3:11 minuten. Gefeliciteerd, Ilona. Dankjewel. Het is uitkomen, hè? Toch een podium. Ja, klopt. Het is misschien brons, maar het veelt is goud. Als ik sta binnen, hebben we echt geweldig. Hier ook staan. Ja. Even een... Kom maar. Mag ik hem doen?